Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort de optredens van een echte coverband naar jonge jongens, de Spaltenbridge Band. Daarna is het volk van De Griene Worm en het verhaal van Jacob Haasma. Hij won de Pop Media Prijs. De zweetblauwe loften en het gouden koor. De kei en de schip dit hier wijs je in klaar. Je ben ik terugbracht en je wordt ik hard. Je plak op de brood, dat ik meer van hoort. Je makke ik vreun en je voer ik een dief. Zij stil in het en dan lekker in de wief. Ik alles wat hadden, maar wat ook nog meer. Je liefste leven, all today, op hetzelfde land. Onder dezelfde zinnen, zullen die hand in hand de nieuwe maand te gitteren. Rijkgeld sneeuw als mij zinnenschiet. Vermiest je het einde, als het begin. Na je lange dreven dagen, dus kom uit het wild. Maar je wilt ons schreeuwen, met de kip variant. Je bent ik goed binnen, ik en Tijn. Die alles wat hadden, mijn leven alleen. En na je al die jaar, had ik al lang alles voor zijn. Oor bos en oor gerijden, die is geverlijn. Op hetzelfde land, onder dezelfde zinnen, zullen die hand in hand de nieuwe maand te gitteren. Sfeervol begin toch van deze nieuwe aflevering van Noorderwind. Mooi dat je erbij bent. Ja, volk de woorden zoek gaan zitten, want binnen De Griene Worm. Meisje achter, straks praten we even in de piep vol, want er zit een bijzonder verhaal achter. En mooi hoe het Ierland, de woorden en het Frieske gevoel toch mooi bij elkaar komen eigenlijk. En zeker met de Frieske taal erbij. Aas is meer van De Griene Worm dus. We gaan eerst even naar een geweldige coverband. Lekker eigenwijs, jong, de nieuwe generatie. En die pikken dan gewoon nummers uit de jaren 70 en 80 op. Ja, classic rock. Jere, live in Noorderwind. De Spaltenbridge Band.
mooi. De jonge generatie. Ja, die gaan dan gewoon haal mij mooie nummers uit de jaren 20 en 80. Classic rock. En ik moet zeggen, speel ik nog goed. Dus wat dat betreft, een nieuwsgierig verhaal van de Spalten Bridge Band. Had alles te krijgen met de kroeg van Jolke ter Wispel. Wist nog? Nou, dat jaar was dus. We gaan eerst even terug naar een bijzonder verhaal. Een journalistiek verhaal. Hij won eindelijk zijn prijs. Hij had al eens 1 jaar gewonnen. Dat weer de Gouden Zadel in Drachten. Maar dit werd toch wel een hele pretentieuze prijs. De Popmediaprijs van Noord namelijk. Had toen Jacob Haarsma. Schreeuwt al meer dan 40 jaar voor de Ljouwte Kranten. Voor de Oor en de NRC. Recent, maar hij schreeuwt ook sfeer verslagen. En hij won dus de prijs in Greensland. In verband met Eurosonic en het Noorderslagfestival. Reden genoeg om Jacob op te zieken. Ja, zeg maar een prijs winnen, Jacob. Dat moet heel bijzonder wezen. Nou ja, het is de eerste weer een longlist van dik 40 namen. Maar iedereen die het wel zijn pijnen vasthouden heeft, hoe de noordelijke popmuziek, die zie erop. Dus verbaast mij dat ik daarop zie. Want ik steek al elke keer op de longlist van de landelijke pop mediaprijs, maar die zal voor zijn levensdagen nooit meer winnen. Dus ik weet dus, maar goed, dan viel we een beetje UPI systeem verdwenen. En toen kreeg ik een telefoontje dat ik bij de trein nomineerde neerde. Nou, dat is wel een behoorlijke kick, ja. Ja, ik heb de hele weekend goed zin. Dus dat was vrij uitzonderlijk, dat ik een hele weekend goed zin heb. Maar dit was toch wel een factor. Ja, en dan met de popgala, dan ben je een van de treien nomineren. En aan de ene kant tegen van, nou ja, als Joster wat voor tekst zitten bij die nomineren, nou, wat ze door mij zeggen. Nou ja, dan was ik best wel een kans. Maar ja, het moet wel een keer nog wel. Dus dan was hij op het podium maar de nomineren. En dan komt het dame Bianca Harms van de NL Stenden. Nou ja, dat die dan mijn naam erop, ja, dat is wel een verlossing. 1981, ik hier, dat zal hier over die ervoor was een stukje muziekskruin in de squalkranten, over de ex notabene, nog altijd een actief, ben ik altijd een fan van, dus dat toch mijn lijst wel, ja, dat is ik zo, als je dat mijn eerste stukje muziek. Nee, mijn allereerste stukje muziek, dat ging toen ik 10, toen zit ik op, zoals ik vanwege astma op Elim, op Schiermonnikoog. Op 200 meter afstand van het plak werd de New Wave hip-hop plaat maken is. En dan ging ik een bledje en dan ging ik een stukje maken over het Radio Veronica en Radio Noordzee, de piratenzenders. Die zien het op een nominatie om verbeterd te worden. Dan ging ik een stukje schrijven wie zien. Welke squallen wie dat? Dat was een squallen, dat was een soort ding met stetse bleekneusjes en astmatici zoals ik zie. Nou, trouwens, ik snap net helemaal wat te dieren, want ik kom in Gasterland, wat van mij een vrij gezond op is, maar dat is weer een ander verhaal. Ja. Maar goed, muziek wie inderdaad, dat wie een bledje wie opzetten door een studiegenoot van mij, die ik alles ervoor het koer. En koer ze de studiepunten mee krijgen. Ik denk van, nou, dat is makkelijk. En, welke squallen zie je? Ja, dat weer een heel lang vaag verhaal. Sociaal hoger onderwijs Friesland of zo. Experimentele opleiding die ik ga het aanmaken. Ik heb nou een oorexperimentele opleiding die ik het aanmaken. Hè. Dat is een beetje de manier waarop ze toen in de titel in de journalistiek terug te komen koersen. Want er waren een paar belangrijke dingen toen. Het was Sneekweef Festival en Clawboys Claw. In Balwerk, wie toch heel erg groot op de dam. Maar dat was verste popmensen die weer toen maar vakantie en ze mij vregen als invaller. En de middencijfer kwam in de krant, maar de letters AI eronder. Dat betekende toen nog ad interim. Maar ik geloof dat ze weer nemen is dat wanszone. Nou, geval. En toen daarna ben ik vrij als verste popmanwerker. Ik geloof dat de meesten, dat die uiteindelijk toch weten. Als de mensen het verliest, ik maar muziek, als AI een betere plaat maakt, dan zet ik die op. Dus dan ben ik meestal zeggen van ja, nee, dat ben ik zin, dat moeten we verbieden. Want ik wil naar mensen luisteren, maar ja, is toch? Ja. Maar ik ben in die zin, ik zit heel in mijn commentaar te citeren, lees dat vooral. Kost maar een beetje. De betelmoeder die heeft een maandje met mijn salaris. Hier zit er een link aan de drumcomputer op. En sampling trouwens. Toen weet ik de angst van. Oh ja, drummers, ratjes zonder werk. Nou, zo is helemaal niet zo. En muzikanten, dus, maar sampling is hele orkesten stimuleren. Maar er zijn altijd orkesten en muzikanten en zo. Dus dat is helemaal niet zo. Dus zorg even hoe het gaat. Maar zorg het jij als een kans, als een bedreiging. Nou ja, ik vind Maite. Maite is echt eentje die zokt een soort. Die is nog redelijk wat het was. Die heeft oude hier echt een heel soort prijzen binnenhellen. En hij is er moet nog op Spotify verschijnen.
Dus dat is één. Nou, over 2 weken kan je hem alles toch gaan lezen in de Louter Krant ongeveer. Maite Veenstra, hè? Maite Veenstra, die is ook een jongetje. Ze is Intrigerende dame. zeker, ze krijgt haar beugel kwijt. Ja. Zo jong is het toch. Nou dat. En verder, nou ja, ik moet eerlijk zeggen, er staan nou op deze Eurosonic in het officieuze raamprogramma volgens mij. Er staan echt tientallen vieze dingen die ik alles net zo vol van ken. Dus dat denk ik van, nou, dat moet ik even uitchecken. Maar sorry, wij nou vol de Academie voor Popcultuur. AVP moet in Lauwert bloeien. Ja, AVP in Lauwert. A hungry feeling came over me stealing, and the mice were squealing in my prison cell. And the old triangle went jingle, jangle, all along the banks of the Royal Canal. Early in the morning, a screw was bawling, "Get up, ya bowsy, and clean up yourself." And the old triangle went jingle, jangle, all along the banks of the Royal Canal. The larks were sleeping, Humpy Guzzy was creeping, as I lay there weeping for my girl Sal. And the old triangle went jingle, jangle, all along the banks of the Royal Canal. Up in the female prison, there are 75 women. 'Tis among them that I wish I did dwell. And the old triangle still goes jingle, jangle, all along the banks of the Royal Canal. All along the banks of the Royal Canal. Ja, ik zou haast eens een volk in de woorden, maar het binnen de Grienen woorden. Mag ik dat maar even duidelijk zeggen? Ik wil je wel heel erg blij van je. Even tellen, 8 man in totaal. En wat een sfeer voort. Jelle, hoe is het? Ja, goed. Ja, en dit maakt voor mij heerlijk wezen, of niet? Dit is fantastisch. Dit is heerlijk. Ja. Hoe ben je in Belko gekomen? Ja, die man die ben die band begonnen en ik trommel ik zo nou naar 7 mei. Dus dat is fantastisch. Gewoon mooi, voort en geen gekkigheid, geen moeilijke ding. Fantastisch muziekmeidje. Het klinkt als eerst traditionals. Wat spelen we precies? Een soort covers. We horen alle van Ierse muziek en dat is ook hetgene wat dus bindt. Dus denk aan The Fuck You Do, Dirty Old Town. Maar als wij bij elkaar binnen wist het goed, dan moet er echt wat eigen goed tussen. Hè? Ja. En in het Fries natuurlijk. Ja, precies. Ja. En dus even ziekje en hoe is het met je nou? Welke doen we wel, welke doen we net? Nou, dat valt op zich wel mee, want ik klik weer de voeten dagelijks. Ja. Ik denk dat we nou in februari, dan is het bijna een ierling dat we begonnen zijn. Okay. En toen... dat is hier zo lang. Nee, dat is heel kwart lien. Ja. En we zijn toen begonnen voor een St. Patrick's Day viering. En toen hebben we misschien al nou in een maand 4.
24 nummers erin raam. Wow. Dus die klik weer en dat die hartstikke mooi. Dus, en we haalt het willen en we leidt zien protten. Je bent altijd met z'n achten? Nee, net altijd. Nee. Eigenlijk is het in principe 4, 5, 6. Dat is wel een beetje de... 4 of 5 size, ja? Ja, dat is de kern wel wat. Ja. Maar op heden... Met z'n nog met tol. Dat is mooi. Ja, waar steeds hey, ik ben de tel kwijt of zo. Maar, Ja, maar dat doen we weg. Mensen die het onsluiten kennen, dat is leuk. En ging zeur. nee, ik ging helemaal lekker spelen inderdaad. Nou, dat spreekt je werk wel om. Heerlijk man, die muziek had maar diepen meer. Ja, zeker. Shit, is dat Frederik al zei, we bestaan wat een kerngroep van 4 man, einst. Maar ja, het is uitgegroeid. Het is gewoon een grote groep mensen en iedereen sluit ze nou en dan even aan. En dat is machtig. Dat maakt het feestje juist extra leuk, hè? Ja, maar ik kan me voorstellen dat het oefenen ook wel heel gezellig is. Hoe kun je de kapper bij horen dan? Ja, soms ik net, maar dat maakt het niet. Nee, soms mag ik gewoon even lekker een genietje van alles. En dan de muziek even op de achtergrond. Dan gaat het om de fruitskip. Ja. En een lekker kennisje. Ja. Huh. Ja, dan kijk ik dus toe van de drank over hier. Ja, ik ben nou... ik hou het al van kijkers thuis. Ik hou het al meer dan 2 weken vol, hè? Ja. Maar ik heb het heel hier naar drinken wel. Hoe maakt dat met deze dan? Wat voor me inderdaad wel een beetje aan. 0.0'tje. Ja. Nee, maar kom goed. Ja. Makje. Wat wil je? De kroegen in spelen? Ja, gewoon een beetje almeid in zo. We gaan net per se doelen of saai, jong. Dit is al gewoon echt voor de fun. En alles op zijn paard komt, optreden, dat soort dingen, dat is al gewoon mooi in mijn naam. Maar er zit net een bepaalde, tenminste van mij, net een bepaalde optreeddruk of zo. Nee, wat misschien wel leuk is om te nemen, is dat we 13 en 14 maart weer in de Fries instingen. En daar is het verleden hier, daar is het verleden hier echt begonnen. Zij gaan ons vragen, willen hem ook wat tijdens de St. Patrick's Day wat muziek maatje. En zo is toen ijs begonnen. En dan komen we dit hier dus weer. Dinnershow, beren gezellig en speel je een lekker eten, heerlijk. En dat ben voor u de leuke jongens. En dat doen we zo nou en dan. Dat is het hele idee. En dat Guinness kan het vieren. Jongens, even bukken, want ik ben even naar de volgende regen. Dat kan je me even in beeld gooien. Goeie. Hier is toen Fots iets, hier word ik bij, hè? Nou, het weer de vraag die Waard stelt inderdaad vanuit de Friesin van... Ken je met een Ierse band? En doe ik zijn... Nee, maar we kennen wel je mindje. Ja, toch? Ja, dus zo hebben we dat maken. En we oefenen eerst bij je thuis. Nou, toen heb ik de cornet er een keer bijpakt. En dat klonk ik wel leuk. En Wietske, dat is mijn kwanzuske, op blokfluit erbij. Ja. Nou, en ze groeit het steeds uit van, nou, dit is ik wel leuk, dit is ik wel leuk. Ja. Dus ja, machtig. En dan had ze niet eens de green woord. Ben je mooie woord pikken, trouwens of net? Jazeker. Ja, hè? Oorspronkelijk uit Damwoord. Oh, dan boot. Ja. Ja. En dan opgegroeid met deze muziek of net? Nou, ik ben eigenlijk meer wens om in een blokfluitkwartet te spelen en meer wat klassieke muziek te spelen. Ja. Maar ja, ik vreeg me van, nou, we gaan nog iets van fluit nodig. Nou ja, en ik ben dus zijn zus. Ja. Dus ik dacht, nou leuk, dat ook ik wel eens muziekje. It's a small world. Ja, precies. Ja. Wat was die favoriet? Ik denk uw nieuwe single die het nog net uit is. Maar ik wil zeggen hoe het er hier. Ja, Trovare Wien. Morgen gaan we de clip op. En ik moet zeggen, ik draai Diezen heel vaak. Ik vind het echt een prachtig nummer. Dankjewel. Ja, nee, ik meen serieus. Dus dat voor de radio heerlijk. Ja. En dan kun je voortdromen. En dan het Boetefield ook nog. Ja, zeker. Ja, mooie wereld, toch? Ja, zeker. Maar gezellig dus, muziekmeidje. Ja. En willen. Dat is het. Ja. Zullen we dat nog een keer doen? Nou, hier is het. De Green Award, live in Noorderwien. Drippen van de diesel, zal is er op het veld. Als een takken hoe de groene hieren, de brood stiet je stil. En als je goed luistert, dan jast het lood van de schreeuws. Hier op het boetenveld ken ik waarom. Boerenbouwen pet, zwarte broek, moelze riet, nog wiet achter je, door Justus die tiert.
Als ik hier in de morgen door die land vlieg, in die tezen is het altijd dichtbij. Is het krijgt toch waarom in de tieken, het wiezen dan die laatste magie. En die zullen niet vergeten, laat mijn hart doen van het eerst in die zaal. Want die dreigt dat ik niet overletten, schoor het mij als een lijst op bereid. Mijn hart zal niet hier meer vergeten, de boze dan ik duister mij hield. Die hadden zand zo die story zitten, in het deze van een boetenveld. Van Bloe is nog groter en oud, maar nog altijd betjoen door dit stukje rood. Het leven draagt wel trouw en alles had zijn tijd. Wie kost het deze hoe het boeten veld, die komt en mij is. Ja, Volker de Woorden, zoals ik zei, maar de naam van de groep is de Green Woorden. Dus bij deze, om de verwarring nog even compleet te maken. En dan had het ook nog hoe het Boetenveld, een van de mooiste plakken van Friesland, kan ik je vertellen. En dat gaat dan over die en hoe het Boetenveld. Goed, het verhaal in ieder geval van deze fantastische muzikanten brengt hij mee. Ben je een hartstikke leuke jonge band. We doen net zo vaak wat mij coverbands, maar ik mag toch bij deze, die maar eens even uitnodigen. Ik had toen de Spalton Bridge Bands. En die ja, ter Wispel ook, hè? Zeker, ja geboren. Alle, hè? Twa. Ja. De rest is import. Import, ja. ja. Nee, waar ik de band mee begonnen ben samen met Riegelen. Ja. Wij komen allebei te Wispel bij en mijn vriend ben we verder gegaan. Ja, correct. Ja. En wie het voor duidelijk dat het een coverband worden moest? De passie voor alle jaar dezelfde muziek en dan komt het gauw goed. Ja. Beetje hier in Zondag, rock'n'roll. Ja, absoluut. Ja, heerlijk. Ja, dat draait ik een proto net. Zeker. Ja, alleen nog maar. Ja, hè? Even de naam van de band. Lees even uit. Ja, nou ja, de welbekende cafés van Brian. Precies, ja. Nee, wie meer een projectnamen. We dachten, nou, we vertalen een beetje om met Engels, een beetje in het Fries en zo wat. En toen dachten we, nou, voor we letten nog wel. Maar ja, eigenlijk is het wel een vrij originele naam om het samen te zeggen. Global Hanging. Ja. En als de Googles dan is er maar in je Spalton Bridge Band en dat ben wij. Ja, toch man. Ja, zei je hem ook nog een beetje. Hè? Ja, in principe wel, ja. Kwam je hem er vaak? Nou, ik kwam mezelf net heel producer, maar ik ben wel een keer de crew binnen dan. Maar de naam is meer uitstonden uit de voorkant van het Wispel, zeg maar. Ja. Ja. Hey, je bent van een jonge generatie. Hoe gaat dat in je werk? Je zit voor YouTube of Spotify en dan denk je, hey, die Chuck Berry, dat is de gag, noem maar, dat gaan we doen. Ja, ik had zelf een kost voor mij 1000 platen. Oh, serieus? Ja, dus ik ben wel aardig vinyl, vind ik, zeg maar. En, doe gisteren de beurs nog of zo? Ja, Bakken bij Vlooimarken en in Iduna in de platenbeurzen. En alles wat oud is? Alles wat bij de classic rock, en nog geen classic rock, de country muziek vind ik prachtig, al country, maar meestal wel tussen de 60 tot aan 80. Ja, maar net te jong. Maar net, nee, precies. Nee, klopt. Ja, en dan? Keep je hem dan de muziek of je hem van een filmpje zitten om het uit de hollen te leren? Hoe werkt dat bij je? Ja, we krijgen met z'n allen spreken wat we gaan doen. En dan gaan we thuis in ons eigen hok zitten en dan is het oefenen. Ja. En dan komen we op vrijdagavond bij elkaar, een biertje erbij en oefenen, spelen. En maar dat dan zo dicht mogelijk bij het origineel of net? Nou, meestal in het begin neigen we daar wel naar, maar uiteindelijk vloeit daar ons eigen sausje wel overheen, ja. Met succes. Je bent hartstikke populair, man. Ja, nou, we timmeren wat aan de weg, ja. En is er wel eens discussie over van, nou, dat noemen we net, of dat past net, of weet ik veel, of hoe zit dat? Of hij hem net echt duidelijke grenzen? Nou ja, eigenlijk wel. En het is soms ook heel enthousiast dat we een nummer willen. Maar vocaal niet haalbaar, of
Of gewoon erg lastig en technisch zit het in elkaar en dan wordt het hem net. Dan een beetje feestje bouwen, hè? Ja, precies. Ik ga nog even naar de terug, vind ik leuk. Ja, de nieuwe generatie. Goed, hoe gaat het bij jou? Hast je ook verniel om platen of net? Nee, ja. Count Crows, dat is vet. En veel classic rock spul. Ja. En dan komen de mannen met ideeën, of komt er ook wel eens met een idee? Ja, wij bespreken dat met z'n allen, zeg maar. Dan kom je tot één geheel, zeg maar. Ja. En dat is altijd leuk, dat je zo met elkaar bespreekt en nummers uitvoert. Ben je een beetje Vreugdeclub trouwens of net? Ja. Ja, mooi man. Ja, zeker. Potje bier erbij. Ja, absoluut. Ja, gezellig man. Goed, ik vind het leuk dat je er binnen, jongens. Wat ik al zei, ik doe net zo vaak wat met coverbands, maar ik vind helemaal lekker stront daar geweest, vind ik leuk. Wat ben de plan? Ze volgen ook spelen dus? Ja, we de eerste paar jaar we ze volgen ook het spelen geweest. En we komen ook op een punt dat we wel, Jordan hier vorige week toevallig aan, jongen, ja, we geven een keer eigen werk aan. Oké, je bent dus een beetje ontschreeuwen nog. Nou, dat nog zoveel net, maar we zijn wel een beetje aan taal om wel wat ideetjes uit te wisselen, zeg maar. En waar kom je dan voor een origineel nummer? Altijd welkom zoeken ze. Ja, daarom. Ja. Dus spelen je de feesten, de beuker in dus? Ja, de agenda begint nog aan te vullen. We elke keer wel steeds meer optredens. Ja. En de eerste stenen we alweer, dus gaat mooi. Ja, hartstikke mooi man. Is er een site of een social media kanaal waar je hem heel actief op binnen? Ja, Facebook en ook gewoon op zijn website, de spaltenbridgeband.nl. Daar staat de agenda op en foto's en eigenlijk alles. We hebben nog in spelen en wat we spelen gaan. Ja. Nou ja, ze gaan hier spelen. Daar ben ik heel blij mee. Nogmaals, de Spalten Bridge Band from Terispol. Live in Oorderwien.
Ja, toffe nieuwe band en toffe jonge jongens. Maar ik zeg ze wel heel aardig hoe die mij toch een beetje die jaren 70 muziek onderhaal gaan. Ik doe net zo vaak met mijn echte coverbands. Maar ja, het is momenteel heel erg populair. En ik vind deze jongens wel, eerlijk zijn, wel op een leuke manier stront geweest. Dus we krijgen nog hier een noemer. Hoe covers sprutsen trouwens. Want bij mij intussen oorskoot op de Gouden Bank is Henk Jansen. Hij won de Friese Popprijs trouwens. Henk, mooi dat is de best. Welkom. Ja, dankjewel. Had je nou reacties op kregen, vrienden? Die gaan op een bepaalde manier een boel te wachten van die iepen. Toch wel, op hè? het moment, ja, maar aan de andere kant, ik moet dan wel eens even zeggen van Dr. Pries woen, hè? Want we zitten maar de Friese muziek in een bepaalde bubbel en net iedereen zit in die bubbel. Nee. Ik zit even uit te lezen. Ik ken hem van Radio Spannenburg, lokale omroep, eigen programma, maar altijd heel actief met de muziek. Onder andere komt ik volgens mij een Zuid-Afrikaanse singer-songwriter hier nog in dit programma te lonen. Maar jullie het even oer. Af en toe covers haar, in ieder geval een aantal concerten die Henk organiseert. Ik let het even zien. Bruce Springsteen, net de echte, zit ik er maar even bij. Paul Simon zit hierop. Mr. Cash, die hoek dat te introduceren. En country en Amerikanen. Henk, lees even uit. Wat is er aan? Nou, de oude jaren heb ik regelmatig wat evenementen georganiseerd. En ik kreeg eigenlijk als reactie van het publiek: prachtig, hartstikke mooi, alweer, maar het is veel te lood. En ik promoot bandjes met eigen muziek, want dat is waar het om gaat. Maar als je ook in een regio bent, dan zie je die meesten ook vaak naar herkenning. Naar bands en veskes en artiesten die ze kennen. Dus op een gegeven moment dan ga je de dingen ontwikkelen. Het gloed naar beneden en wat meer herkenbaarheid voor het publiek. En dan kom je op een gegeven moment op dit soort evenementen uit. Ja, correct. Maar al die coverbands, Paul Simon, Bruce Springsteen. Ja, nou vorig jaar om deze tijd ben ik vregen terug de meesten van het Badhuis in de Westerijn. Van hey Henk, kerst heb ik wat voor u betekenen om naast aan de metal en de hudde country rock-achtige ding, ik wat oren-ding voor u te bedenken. En toen ben we er eigenlijk op welkom dat misschien iets met covers, singer-songwriters in een soort van theateropstelling, dat werken kan. En dat hebben we in december dat een keer gedaan met Bruce Springsteen. En dat was eigenlijk een hartstikke groot succes. Nog net iets, maar de meesten die als publiek komen binnen. Maar wel, het stond wel als een huis. Ja. Maar hoor, dat is bij terug. Ja. Wat zit er op stapel? Want ik haal alleen wat chillitten. Nou, we hebben vorig jaar hebben we de boel testen, onder andere met Steven Jansen, Scarecrow Willy en Grimtask. Toen hebben we een Bob Dylan tribute die in Sydney bij Unitas. En dat was eigenlijk het startpunt om deze woord te volgen. En toen is dus Bruce Springsteen, die komt ik nog een keertje weer waarom, zo'n februari in Vegelingzoot, die Stoppegot. En de dag daarna dan geven we met Johnny Cash in de Westerijn geven we het. Nou, daar heeft de poster Shellitten. En datzelfde adres broeken we dan die maanden later, 8 maart, ik mooi country en Amerikanen. En het mooie is dat bij Johnny Cash, daar is No Saint, Sipke Visser erbij. Want die wie in december bij Bruce Springsteen. En die zei van, wat is dit leuk. En toen hebben we direct data's fastlinen. En ik heb Sipke gevraagd en hij was super enthousiast om Johnny Cash te doen. En Boas die wie in Sydney bij het Bob Dylan tribute. En die zou ik je mij van Henk, als het ooit eens een keer wat organiseert, dan doe ik mooi. Nou, dan wist Boas is op dit moment hartstikke hot item, want hij is ook een beetje nationaal onder de tropbrekken bij NPO Radio 2 onder andere. En hij gaat dan het Country Amerikanen in maart doen. Ja. En als de reacties is maar bij wat er in Sydney gebeurd is, bij Bob Dylan, heb ik verstaan van Steven Jansen, de Zuid-Afrikaanse singer-songwriter, die komt weer om. Die is de eerste week van april is hij weer in Nederland. En dan doen we de maandags, zoals april, doen we dan Paul Simon. En toevallig komt Paul Simon het einde van de maand in Nederland. Dus we hebben eigenlijk een soort van preview van hoe het ongeveer wezen kan. Alleen in Badhuis of ben er nog meer locaties? Nee, we doen het in Vegelingsoord, in de Zethagen, in Badhuis, Westerijn, Unitas, in Sydney. En we hebben al plakken zitten waar we volgend jaar heen gaan, volgende winter. We moeten sowieso op de jedernemde plakken waar we rondkomen. Maar ik geef naar het Heeghuis in Heeg. En we ben ik maar nog per locaties bezig. En het is eigenlijk de bedoeling
bedoeling dat we volgende winter dat we dat 10 of 12 keer in de regio doen. Want dat is heel belangrijk. Je moet net alleen maar in Lauwert of in Snits of in de grote plakken, maar ik in de dwarfshuizen, want daar doelen we vooral op. Ja. Bij je naam en data en zaal, staat het ergens keurig op een rietje vermeld op een door de site of zo? Ja, we hebben social media sowieso even wat oorsevenementen, maar ik gewoon mijn radioprogramma even wat oors. Daar staat alles op vermeld en ja, de locaties die doen natuurlijk ik mooi, maar de exposure en zo. Ja, even wat oors. Inderdaad, hoe dat radioprogramma dat rint werd en wanneer is het? Dat programma dat is elke vrijdag van 8 tot 12 en de eerste 2 uur in principe live en de 2 eerste uur niet meer opgenomen en daar doen we onder andere metal en film en hip-hop komt ik een heleboel voorbij en de insteek is om de Friese artiesten die eigen muziek hebben om die te promoten, want het is ook al sinds 2010 dat we voor het laatst in de top 40 stingen hebben maar een Friese artiest. Ja, Joost even daar gelaten, maar het waren weer 2010 voor het laatst, de kast weer 2000 voor het laatst, dus het werd heel nodig tijd om de Friesland weer wat op de kaart te zetten, net alleen in Friesland, maar ik daar buiten. Maar ja, we moeten eerst wel in Friesland beginnen, want de meesten in Friesland die moeten ik gewoon weten wat voor goud dat we hebben en hoe mooi kan het wezen toch meesten live te zien, want ja, dat jouwt gewoon extra dimensie. In het Eurosonic Noorderslagweekend ben ik druk omzien wist en wat een energie stiet op het podium bij al je Friese artiesten en bands. Maar mijn evenement Melits, het geluid is een beetje aangepast. Ja. Want de doelgroep is ik, de 44-60-plusser die oors net zo volle in het dorpsjes komt of in het regiogebouw. Toegankelijk voor Elsen in. Even wat oors. Bij Radio Spannenburg dus bij Henk Jansen. Daar doet hij mij een heel soort enthousiasme. Ik had net van een vreemd, wat dat onbelangrijk. Radio dus, evenementen. Het is al wel te vinden op internet. En intussen net alleen dus met alleen bands die hun eigen werk spelen. Maar dus ook met de Boasen en de Sipke Vissers van deze wereld. Die dan covers twaan keer. Hot in the garden. Dank u wel Henk. Succes jongen. Dank u wel. Tot de volgende keer wat mij onbelangrijk. Goed, het zit er haast op. Dit is de aflevering van Noorderwind. Alvast bedankt voor het zien. We zijn natuurlijk alle werkdagen op de radio. Zij zoon. Op internet. En natuurlijk televisie. En we doen nog hier een nummer van, ja, vind ik toch wel een toffe coverband. Of het toch hoe covers, hè? De Spaltenbridge Band live in Noorderwind. Hoi.